Waar staan jullie voor? Wat hebben jullie de afgelopen 5 jaar gedaan? 4 jaar? En wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Ja, dag Arno. Leuk dat ik er weer ben. Je weet, ik ben Mark van Berg. Ik ben lijsttrekker voor de VVD in Heerlen. En ja, we hebben natuurlijk best wel wat track record in de afgelopen jaren voor elkaar weten te krijgen. Omdat we ook in het college zaten. En we hebben gezonde ambities voor voor de komende periode. En een paar highlights wil ik natuurlijk wel even benoemen daarin. Eentje is natuurlijk de realisatie van de bovengrondse vakschool. Niet dat we daar exclusief de rechten voor hadden, maar het is wel de initiator is daar geweest, Marten de Beer. Marten de Beer die overigens nu Tweede Kamerlid is in Den Haag voor de VVD. En natuurlijk met ook passie spreekt over Heerlen. Gisteren had hij daar zijn maiden speech erin. Dat was eigenlijk de eerste speech in de Tweede Kamer. En dat was super top. Waar Heerlen goed aan bod kwam. En mede daarna ook natuurlijk ook de versteviging van de zogenaamde Madlands. Dus waar Medtronic zit en de hele logistiek rondom Avantis en Trilanders. Ik denk dat wij daar toch wel ook wel de motor in zijn geweest. En in de afgelopen periode, begin van de vorige periode, hebben we ook al de aantal BOA's weten uit te breiden. Dat is ook een speerpunt voor de komende periode. Want we merken dat heel erg belangrijk is. Het veiligheidsgevoel in Heerlen is ontzettend belangrijk daarin. Ik denk dat het heel erg goed is. Wij zijn ook de afgelopen periode zijn we de schatbewaarder geweest van de financiën van de gemeente Heerlen. De gemeente Heerlen heeft ontzettend veel geld. Meer dan 500 miljoen euro is de begroting daarin. En dat betekent dat je ook keen op je centen moet zijn. Want het is een stad met enorm veel ambities. Maar we moeten natuurlijk ook wel kijken of ook de ambities die we hebben, of we dat ook wel waar kunnen maken in financiële zin daarin. Ik denk wat ook goed is, dat de VVD college aanspoort om te kijken of er niet gronduitgiftes gedaan kunnen worden, waar de gemeente Heerlen eigenaar is, om ook te gaan bouwen. En dat is ook een van de speerpunten die de VVD voor de komende periode heeft. Bouwen. Want deze stad heeft enorme ambities. We willen graag naar 100.000 inwoners in 2050. En de regio naar 300.000 inwoners daarin. Ja, en dat krijg je alleen maar door ook echt te bouwen. En te zorgen dat we deze regio zo aantrekkelijk mogelijk maken. En dat is ook nodig. Want als we kijken de vergrijzingsgolf die op ons afkomt. Dus de kinderen van de babyboomers daarin. Die het best allemaal goed hebben. Maar die willen ook wel naar wat veranderende woningconcepten. Daar moeten we in doorstromen. Maar er hoort ook wonen, hoort er ook bij. Ja, en de grote werkgevers in deze regio, ja, die zien die vergrijzingsgolf ook op zich afkomen. Moeten mensen van buitenaf aantrekken. En dat betekent dat ook dat we dan ook gewoon een goede woningbouwprogramma moeten we hebben. Wat kan ik nog meer aangeven wat belangrijk is? We hebben de hondenbelasting verlaagd. We hadden de ambitie om hem naar 0 terug te brengen. We hebben nog steeds als een ambitie om dat terug te brengen naar 0. Maar de stappen die we al gemaakt hebben zijn toch al best wel behoorlijk daarin. We hebben ook de universiteit weten te verbinden aan deze stad. Een complexe systematiek ook altijd. In de lobby naar onze stad toe. En dat gaat lukken. En ik denk dat we daar onze stad met een enorme opswing geven. Wat kan ik er nog meer zeggen? Ik kan even ambities naar de voorkant. Ik gaf al aan dat we graag zouden willen bouwen. En dat we ook de stad financieel gezond willen houden. Want we kunnen wel geld uitgeven, maar uiteindelijk willen we ook alle inwoners in onze stad willen natuurlijk dat ook de financiële huishouding gezond is. En dat ze zelf niet al te veel hoeven bij te betalen. Want daar hoort ook wel vaak een genoemde klacht van mensen. Wij moeten betalen voor allerlei spielerij voor de gemeente. En dat kan toch niet helemaal de bedoeling zijn. Dus daar staat de VVD op. En altijd constructief en goed in de wedstrijd zittende. We zijn altijd een sleutelpositie geweest in het college. Omdat mensen ook ons wel heel erg betrouwbaar vinden.
Nou, zeg nog eventjes wie je bent en wanneer ze mogen en moeten gaan stemmen, want het is een recht. Ja, dat is ook zo. Maak altijd gebruik van je democratisch recht. En dat mag op 18 maart aanstaande. En dan bij voorkeur op de VVD, Mark van den Berg. Ik ben lijsttrekker. Maar ik heb 20 goede andere collega's ook op de lijst staan.